Ik ga binnen 24 uur 25 regels verbreken in GTA 5. En de eerste regel die ik ga verbreken is door rood lopen, want dat mag namelijk niet. En nee, komen de auto's aan. Hallo, laat me met rust. Oké, ik kan gelukkig alsnog veilig oversteken. Maar lopen is natuurlijk best wel vervelend. Dus ik denk dat het tijd is dat ik gewoon even een auto ga stelen. Dus kom eens even hier met je hele lelijke auto. Want dit mag natuurlijk ook niet. Dus dat betekent dat ik nu 2 regels heb verbroken. En nu we toch in een auto zitten, denk ik dat ik hiermee ook een paar regels ga verbreken. En de eerste regel is natuurlijk dat ik veel te snel ga rijden. En natuurlijk weer door rood, maar dat hebben we al gedaan. Dus hoppakee, ik rij op dit moment veel te snel. Dus dat betekent dat ik de derde regel heb verbroken. Oké, en wat kan ik nog meer allemaal met deze auto doen? Ik denk dat ik de auto gewoon even ga parkeren. Hier zo, midden in het gras. En natuurlijk is dat ook verboden, want je mag de auto weer helemaal niet parkeren. Dus dat betekent dat ik nu al 4 regels heb verbroken. Maar voordat we verder gaan, vergeet zeker niet even te abonneren op mijn kanaal. Want ik kan zien dat jij nog niet bent geabonneerd. En laat even weten wat ik de volgende keer in GTA moet doen in de comments. Oké, even denken. Wat kan ik nog meer doen? Wat ook illegaal is, is openbaar wapenbezit. En ja, ik heb een wapen in mijn hand. Dus dat betekent dat ik nu 5 regels heb verbroken. Maar als ik iemand bedreig met dit wapen... Hallo, mevrouw... ze reageert niet. Wacht. Hallo, mevrouw. Hallo. Ja, kijk. Ik heb een wapen. En ik ga je schieten als je niet heel gauw wegrent. Oké. Iemand bedreigen mag ook niet. Dus ik heb al 6 regels verbroken. Voor de 7e regel die ik ga verbreken... moet ik in dit winkeltje zijn. Want wat mag namelijk niet in GTA... of wat mag überhaupt niet... iets stelen. Dus ik wil even al deze kauwgomballen stelen. Dankjewel. En dat is regel 7. En aangezien ik hier nu toch ben... ik ga een winkel overvallen. Hallo, meneer. Geef even al wat geld. Oké, dan doe ik het dan op deze manier. Dat betekent dat ik nu 9 regels heb overtreden. En we gaan het geld eventjes meenemen. Zo, dankjewel voor al het geld. En er staat politie voor de deur. Oké, wacht. Ik ga die politie eventjes afmaken. Doei, politieagentjes. En ik pak gewoon even de politieauto. Want een politieauto stelen, dat mag namelijk ook niet. Dus dat betekent dat ik nu 10 regels heb verbroken. En vluchten voor de politie, dat mag ook niet. En dat ben ik nu wel aan het doen. Dus dat is alweer regel nummer 11. En nu ik toch in de politieauto zit en het vluchten ben... ik ga gewoon even aan de andere kant van de weg rijden. Auw! Oh, ja. Dit is niet heel erg slim, maar daarom is het ook verboden. Want dit is namelijk spookrijden. En dat betekent dat ik nu dus 12 regels heb verbroken. En politieauto, ga weg! Oh, sorry! En de lantaarnpaal is kapot. En dat is openbare vernieling. Dus, dat zijn alweer 13 regels verbroken. Oh, nee, laat me met rust. Maar weet je wat? Laten we er gewoon maar een 14e van maken. Want als de politie even uitstapt... ik ben dood. Nee. Oké, ik wou een politieagent slaan, maar het is me niet gelukt. Maar ik heb wel een politieagent aangevallen. En dat betekent dat ik nu 14 regels heb verbroken. Het is inmiddels nacht en dat betekent dat ik nog maar 12 uur heb om de rest van de regels te verbreken. Dus ik heb mijn fiets erbij gepakt. Want je mag namelijk niet fietsen op de snelweg. En dat betekent dat dit regel nummer 15 is die ik heb verbroken. En we zijn op dit moment echt heel erg dicht bij de pier. Dus dan ga ik even heen fietsen, want daar is nog een regel die ik ga verbreken. Want wisten jullie dat het verboden is om van deze pier af te duiken? Dus dat gaan we natuurlijk even doen. Let's go! Oké, nou, dit is niet helemaal duiken, maar ik vind het wel tellen. En weet je wat ook verboden is? Iets in de fik steken. Dus kijk, wat ik eventjes ga doen. Ik ga eventjes alles hier in de fik steken. Trouwens, het is allemaal leuk en aardig, maar ik wil eigenlijk een auto hebben. Of deze mensen. Ja. Weet je wat? Ik ga gewoon alles wat hier staat in de fik steken. Zo, dit bosje ga ik ook in de fik steken. En dan schiet ik er natuurlijk 1 keer op met mijn wapen. Kijk eens aan. Zo, daar even een kogel op schieten. En hier natuurlijk ook. En dat betekent dat ik dus nu 17 regels heb verbroken. En wat ook niet mag, is vuurwerk afsteken. Het is nu heel donker en het is niet helemaal vuurwerk. Maar ik noem dit vanaf nu vuurwerk. En waarschijnlijk is wat ik nu doe ook illegaal. Dus dat betekent dat ik nu 18 regels heb verbroken. En ik ben op dit moment onderweg naar een locatie waar ik dus nog een regel kan verbreken. Maar ik moet ook even kijken of ik iemand op straat kan vinden. Want het is heel laat in de nacht. Dus er lopen op dit moment niet heel veel mensen. Maar ik heb maar 1 iemand nodig. Kijk, hier staan mensen. Want het is natuurlijk ook illegaal om iemand te mishandelen. Doei! Oké, dat was even de snelle regel. En
Het is nu tijd om de 20ste regel te verbreken, want... Eens even kijken, we gaan hier naar binnen, maar ik heb helemaal niet betaald. En je mag natuurlijk niet in het openbaar vervoer zonder te betalen. Dus dit is alweer regel nummer 20. En terwijl ik op dit moment onderweg ben naar mijn volgende locatie, staan trouwens nog de deuren open. En het lijkt me best wel verboden om hier nu gewoon uit te springen. Dus dat ga ik gewoon doen. Doei! En au! Oké, dat was regel nummer 21 die ik heb verbroken. Alleen, Tram, kom terug! Ik heb je nodig! Oké, weet je wat? Ik ga wel lopen. En over het spoor lopen is het ook een regel die ik aan het verbreken ben. Volgens mij wel. En dat betekent dat ik nu 22 regels heb verbroken. Oh mijn god, en het begint al een beetje dag te worden. Dus ik moet heel snel opschieten, want ik moet er nog 3 verbreken. Alleen daarvoor moet ik even naar een speciale locatie. En om op die locatie te komen, heb ik eerst even wat nodig. En wat ik nodig heb, staat hier recht voor mijn neus. Oké, ik ga even mijn auto parkeren. En dan gaan we een helikopter stelen. En dat betekent dat ik op dit moment dus 23 regels heb verbroken. En oh nee, ik heb politie achter me aan. Zie je wel, het mag niet, het is illegaal. Oké, dan moet ik nu met mijn helikopter eventjes hierheen vliegen. Laat in de comments even weten of jij weet wat daar is. En ik weet niet of jullie het zien, alleen ik heb per ongeluk tegen een gebouw gevlogen. Dus mijn helikopter is bijna kapot. Nou, één ding scheelt, hij is niet van mij. Ik heb hem namelijk gestolen. En we zijn aangekomen op de locatie en eens eventjes kijken. We gaan de helikopter hier even landen, want ik heb namelijk wat nodig. En weet je wat? Laat ik dit maar gewoon een keer op een legale manier gaan doen in plaats van weer een auto stelen, want ik heb namelijk een auto nodig. Dus even kijken. We nemen de T20. Natuurlijk, de bekende raceauto. Dan ben ik in ieder geval heel snel, want dat is nodig. Want wat we namelijk gaan doen, wij gaan inbreken bij de lege basis. En als dat mij lukt, is dat de 24ste regel die ik heb overtreden. Oké, we gaan even flink gas zetten. Dan kunnen we hier de berg op. En kom op, kom op. Oh nee, dit gaat helemaal fout. Dit gaat helemaal fout. Oh, ja. Oké, we hebben 4-sterren politie achter ons aan. Dus het is wel duidelijk dat dit heel erg illegaal is. En dat dit de 24ste regel is die we hebben overtreden. En nu hoef ik nog maar 1 regel te overtreden. En dan is het me gewoon gelukt. En oh mijn god, hij rijdt aan het tanken. Dit is niet de bedoeling. Geef me deze straaljager. Ik wil namelijk een straaljager stelen. En tank, niet op mij schieten. Alsjeblieft, raak me niet. Oh mijn god, het gaat me lukken. De 25ste... Nee! Ik ben dood. Maar ik denk wel dat dit als de 25ste regel telt die ik heb overtreden. En dit was de video. Klik even hier of hier om een andere video van mij te zien. Moeten we je zeker niet missen. En ze gaan elk moment weg. Namelijk in 3, 2, 1...